Anyway. Plezante premies. You make us cute. Onze jury heeft al een paar duizend euro mogen verdelen over verschillende dromen en ideeën. In onze jury Anne Lemmens, Veronique Leijsen, Hans Bourlon en elke dag 3 andere luisteraars. Vandaag zijn dat Sarah, Jonas en Cedric. En de voorzitster is Veronique Leijsen. Jullie zijn eruit. Jullie hebben beslist wie de plezante premie vandaag krijgt. Ja, nog niet zeggen, hè? Ja, hè? Ja. Maar jullie weten het wel, hè? Ik vind het al spannend. En voor straks, je moet de spanning wat ophouden. Dat weet je. Ja, dus Is er tromgeroffel? Ja, zoiets, ja. Dingen op Ja, dus toch wel. ik ga ze nu nog eens overlopen. Ja? Ja. En dan daarna is het spannend en al. Oké? Oké, ja. Dus, Ja. dit zijn de 3 ideeën. Dit is het idee van Anthony. Hallo, ik ben Anthony uit Oostende en ik wil €6.000 voor mijn project Insomniac. Meer dan 1 miljoen Belgen nemen slaappillen en de slaaptherapieën in ziekenhuizen zitten overvol. Om die redenen willen we de therapie in een app gieten, zodat mensen die altijd en overal kunnen volgen met hun gsm. Dit is het idee waar Katrien graag een plezante premie voor wil. Hey, ik ben Katrine Mullenaren uit Menen en ik zou graag de plezante premie winnen van €3.000 voor mijn event Girls and Cans. Met Girls and Cans wil ik vrouwelijke graffiteurs in de picture stellen. Het gaat door het laatste weekend van september in Kortrijk. Ik hoop opnieuw op 10 vrouwelijke graffiteurs uit binnen- en buitenland. En dit is het idee van Daphne. Hey, ik ben Daphne uit Deurne. Ik ben 19 jaar en studente. Mijn plezant project draagt de naam Nice Cream en hiervoor had ik graag een premie van €3.750 gehad. Hiermee zou ik graag mijn eigen ijsfiets opstarten. Dit houdt in dat ik vanaf deze zomer ijsjes zou verkopen met een nostalgische fietskar. Veronique, vertel het ons. Wat hebben jullie beslist? Het woord. Mag ik het zeggen? Ja, je mag ook eerst de kandidaat beschrijven om het extra spannend te maken. Ik weet niet, zoals je het zelf wilt. Ik ken ze niet. Het is een meisje. Ja? En het is geworden... Ja? Nice and Cream! Oh my god. Oh my god. Soms is alle spanning in je lijf die je met één zucht het lichaam verlaat. Ja, zo. Gewoon van, oh my god. Ook wel heel fijn. En die zucht die kwam natuurlijk van Daphne. Dag Daphne. Hallo. Oh Daphne, ben je heel erg gelukkig? Ja, ik ben heel blij. Oh, zo tof. Vertel ons, je krijgt van ons €3.750, maar wat ga je nu concreet doen daarmee? Ja, dus eerst en vooral ga ik nu eindelijk mijn ijsfiets aankopen. Ja? Want ja, als student is dat niet eenvoudig om dat aan te kopen. Dat was niet mogelijk. Ja, en dan kan ik zien dat ik kan samenwerken met iemand die ijs kan bezorgen. En dan ga ik deze zomer ijsjes verkopen. Dus de eerste proeverij mogen wij verwachten vanaf... Vanavond al, want Ja. Maarten komt langs. Dus, Ja, kunnen wij al samplen? Ja, het zal ijs zijn. Ah, kijk eens. We Haha. kunnen dat Allee. wel eens testen, hè, hoe dat gaat smaken. En Ja, zo. Maarten Zeg komt... maar, Ja? wij hadden eigenlijk nog een tip. Een tip? Ja, dat mag Ja. altijd. Ja. Dat mag altijd. Omdat we hadden zoiets van, ja, er zijn wel heel veel ijskarretjes. En zeker in de zomer en zo. En we vonden het super cool. Je bent een jong meisje, je bent kei-ondernemend. Je hebt een plan B, een C zelfs. Maar we hadden zoiets van, ja, je bent met een fietskar aan het rijden. Je verkoopt ijsjes. Waarom zou je niet een gezonder alternatief verkopen? En dan misschien in de ecologische sfeer met je fiets. Iets homemade, self-made. Een charmant, leuk meisje op haar fietskar met haar eigen gemaakte producten zou de max zijn. Oké, dus dan een suggestie van Veronique Dat is Leijsen. een leuke tip, ja. Voilà. Dank Daar u. moet je nog eens goed over nadenken, want Veronique Ja, heeft heel inderdaad. veel ervaring met het uitbouwen van succesvolle zaken, dat is waar. Hè. Maar in ieder geval, wij spreken elkaar verder. En morgen gaan wij ook verder met het uitreiken van die plezante premies. Dan stellen Sam en Heidi de 3 nieuwe projecten voor. Voor nu bedankt, jury, Sarah, Jonas en Cedric. Dank je wel. Heel erg goed gedaan. En bedankt, Veronique Leijsen, voor deze uitstekende keuze. Graag gedaan! Tada. Winnaar of niet, je kan altijd je eigen project lanceren met crowdfunding op hellocrowd.be. Hello Bank. Mobile. Just like you.